De baas. Wist nog dat Beer Boeloe, Sipke en omke Willem juist naar de bos gongen om Wieke te vinden? Ze wieën naar Wikje de heks gongen, omdat ze van de baas net meer schilderen mocht wat ze mooi vond. Vanzelfs wie het weer een heksentoer om daar te komen. Maar het wie slagen. En Beer Boeloe wie zo blied zijn vriendinnetje werd te zien. Nou ja, daar wie is het voortgegaan. En wij willen graag weten hoe het mij daar gaat zijn. En, nou ja, en hoe die baas. Intussen zitten de oren echt net meer stil. Jongen, wat luidt ik een troep in die schappen. Zij het mooie doet. Wielst ze tot de winkel rent. En wat we echt? Nee, dat is haast niet te krijgen. Of wat is de duur? Even letter rent ze boeten. Nou, ik hou er maar op. Ik ga zelfs wel grieën te verbouwen. Dat uw spaken jet die zek. Lekker vast en skin. Heel dat blied rent ze op hoezoen. Zo, nou zal ik eerst een tikje groen opspitten. En dan zie je het op helje. En dan... Daar is Kekeltje. Is er wat waai, Kekeltje? Vreeg het mooie doet. Wielst ze maar scheppen en amers rondrent. Nou, doe zegt daar een stukje bouwmeisje. Maar ik zeg dat het net meer mij. Huh? Van de baas. Zo, wij maaien niet meer zelfs ondernemen. Want dat is concurrentie, Huh? vindt er. En wij moeten doen wat hij wil. Dat wordt mooie doet te vol. Wat zoer die baas nou eens? Ik ga net tekenen wel. En waar is die baas van die jongens? Ik doe net een sokkenbazen. Zei ze. De natuur is van elk. En gratis. En van niet. Dat zal het wel wezen. Er binnen altijd de gwontiet geld verdienen willen, maar dat wat eerst niet kost. Kekeltje. Ja. Met no Dat goed. is het nou krek. Ik zie altijd wat een skarlje. Mijn Pietje en Hendrikus. Maar dat mij niet meer. We moeten eerst een stekje blowen. En dan krijg ik daar wat meer te vinden is. We krijgen zo honger. Ze snuit haar noos in de boes. Tja. Waar is nou eens dan die baas? Omke Willem is nog druk in peteer met een tol moeskes in de bosk. Tja, jongens, nou ja, Beer Boeloe had het nou wat te druk met zijn vriendinnetje, hè? Tja, maar ik moet uitvinden, weet ik die baas vinden kan die het u zo dreig maakt. Weet je hem daar ik wat van? Vreeg het er haar? Piep, piep, nee. Maar wij hadden er niet mee te krijgen, ja. Bazen en zo. Wij kunnen gewoon onder de groen verder zo. Piep, piep, als er bazen komen. Ja. Piep, piep, piep. Dat zit net volle op. In gedachten rent omke Willem naar de beem van Ulbe de Oele. Net dus, zeg ik wel. Naar een patiënt, denk ik. Of op een cursus of zo wat. Ja, die dokters had maar druk in burg. Willem, mooi dat ik deze joch, want ik ben wilk. Ik ben boer. Wij krijgen honger, maar mij net meer boeten de stekjes u ziet een ziekje van de baas. Rob Kekeltje, als ze omke Willem zucht. Ik pik het net meer. Dat er niks meer te pikken is. Is dat echt bier? Maar dat is toch net best. Omke Willem vindt dit heel slim verzeld. Tja.
doet. Ik moet die baas te spreken krijgen. Zijt het je mooi doet als er naar huis gaan is. Ik moet die baas vinden. Ja, Willem, Alleen dan kunnen wij wat doen. dat is weer. Ja, maar het is een meester. Want wij mogen ook een stukje bouwen met haar om groenten en fruit te verbouwen en zo. Verbeen, ja, dat zou een kekeltje. Dat moet stopje, Willem. Ja, maar ja, waar kan ik die baas vinden? Tja, waar zou die baas nou wezen? Moon, maar waar zit? En vooral een brotte willen. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.